Het evangelie van Jezus Christus zat Matthäus dat beschreven had. Hartstuk 6. Denk erom dat je me het goede net doge voor het eeg van de meesken, om op te vallen. Doge je dat al, dan zit er voor je me geen leen in bij je hemelsgeheid. Als jou dus een eerme wat jouwe, trompet je dat net voor jou uit. Zat dus geen hilligen dat doge in de synagoge en op de stritten, om toch de meesken met eerbied groeten te worden. Dit zeg ik je me, die hebben haar leen al. Maar als je een eerme wat jouwe, doch dat dan zonder daarbij te rekenen. Jouw jefte moet onzichtbaar blijven. Jouw heid, die in het onzichtbare schenken, zul jou daarvoor lenen. Als je me bidden, doch dan net als de skienhilligen. Die mij om eens graag in de synagogen en op de hoeken van de stritten staan te bidden, dat de meesten het maar goed zien zullen. Dit zeg ik je me, die hebben haar leen al. Maar als jou bidden, gaan dan in jouw kamerke, doch de deur dicht, en bid dan jouw heid die in het onzichtbare is. En jouw heid die in het onzichtbare schenken, zal jou daarvoor lenen. Als je me bidden, doch het dan net met een omhaal van woorden, zat de heidens dogge. Die menen om eens dat er beter naar haar harken worden zal, naar geraden ze meer woorden broeken. Nee, doch daar net aan mij. Jem heid wit om eens al, vat jem daarom vreeg je wat je me brek binnen. Daarom moet je me zo bidden. U's heid in de hemel, let jouw naam heilige worden. Let jouw koninkrijk komen. Let jouw wil dien worden op aarde, lieke goed als in de hemel. Jou us jood us duistig breed. En voor jou us schulden, zat wie us schuldners ek verjoen hebben. En let us net in verzieking komen, maar verlos us van de kwade. Want jouws is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, en in eeuwigheid. Amen. Ja, als je me oren haar mislagen voor jou, zul je me hemelsgeheid dat je me ek dwaan. Maar als je me oren net voor jou, zul je me heid je me mislagen ek net voor jaan. En als je me vastje, zet er dan net een jaarmoedig gezicht bij, zat de skienhillige dogge. Ja, die rennen mij een verwezen gezicht om, dat de meesten maar goed zien zullen dat ze vastje. Dit zeg ik je me, die hebben haar alleen al. Als jou vastje, doch dan roekerskwot in het hier, en waske jou omhollen, dan zullen de meesten net zien dat jou aan het vastjen binnen, maar alleen jou heid die in het onzichtbare is. En jou heid die in het onzichtbare schenken, zul daar jou voor belenen. Gar je op de geen rijkdommen. Die voorkomen daar troch mot en rost, of ze worden stellen troch inbrekkers. Nee, van de hemel moeten je me rijkdommen garje. Daar voorkomen ze net troch mot en rost, en worden ze net troch inbrekkers stellen. Dat jou schat hebben, daar zal jouw hart om eens wezen. De lampe van het lichaam is het eeg. Als jouw eeg goed licht had, zul jouw hele lichaam goed licht hebben. Maar als jouw eigen net doogt, zul jouw hele lichaam in het tjuster zitten. Als nou het licht in jouw oors net als tjuster is, wat een tjusternis moet dat net wezen. Geen een kan twee heren tjennen. Hij zal ommers of de ene net leien maaien en van de oren houden, of de ene takken dien wezen en de oren veracht je. God en jild kan men net tegelijk tjennen. Daarom zeg ik je me, zit net in nood oer kost en klein, of er eten is en of er wel klein binnen om aan te dwaan. Het leven is doch meer als eten, en het lichaam meer als de klein. Zorg eens naar de vogels in de lucht. Die zit je net, die risp je net, die slagen net op in scoren. Nee, je me hemelsgeheid zelfs voor het ze. En hoe eind staan je me net boppen vogels. Waarvan je me kan mij nooit te hebben zien leven ek maar een stukje langer meidje. En waarom in nooit zitten oor de klein.
Sjoch eens naar de lelies, hoe die waakse. Ze arbeiden net, ze spinnen net, maar ik zeg je me, zelfs Salomo in al zijn pracht wie net zo mooi in een klein als een van haren. Als God nou zo kleid wat uit nog op het veld stiert en morgen in de oven smieten wordt, zal er dat jemme dan net namste jeder dwaan, jemme maar jem liets betrouwen? Zit dus net in nood oor de vraag, wat is de verruste eten? Of wat moeten we aanhebben? Dat binnen ommers alle keer dingen der de heidens om vregen. Jemme hemelse heid weet al lang dat jemme dat alle keer brek binnen. Zet het zin allereerst op het koninkrijk van God en op wat hij wil. Al het oren krijgen jem er dan wel op ta. Daarom zit net in nood oor de dag van morgen. Die stiert wel nooit van hemzelf. Elke dag had genoeg aan zijn eigen zwierigheden. Hartstikke zaan. Veroordeel je een oor net, dat God je hem zelfs net veroordeelt. Want het oordeel dat jemme oor een oor uitspreken, zal het oordeel oor jemzelfs worden. En met dezelfde mete die jemme broeken, zal jem tametten worden. Waarom sjoeg jou wel de splinter in het eeg van jouw broer en vernemen jou er niet van dat jou een balken in eigen eeg hebben? Hoe kunnen jou doch tegen jouw broer zeggen, laat me die splinter eens bij die uit het eeg helje? Sjoch, er zit jou een balken in eigen eeg. Skien hillige, hel je eerst de balken maar eens uit het eigen eeg. Dan kunnen jou genoeg zijn om de splinter bij jouw broer uit het eeg te heljen. Jou het hillige net aan de hoenen en smiet de bergen geen perels voor. Die zullen ze vertraapje en dan weer komen om jemme te verskworren. Vreeg je en jem zul joen worden. Ziek je en jem zullen vinden. Klop je en er zal voor jem iepen dien worden. Elk die het vreegt, krijgt het. Elk die het zieket, vindt. Voor elk die het kloppet, wordt iepen dien. Is er soms een van jemme die zijn zoon een steen jouwt als er om breed vreegt? Of een slange als er om een visk vreegt? Nou, als jemme verkeerd als jem binnen, jem ben goede dingen jouwen, hoeveel te meer zal dan jemme hemelsgeheid uit goede jaan want die er hem om vregen. Alles wat jem wolle, dat de meesten jemme doggen, doch dat haren ek. Daar komen wet en profeten op del. Geen te de nauwe poorten in, want wied is de poorten en breed de wei die het op het verkeer aangeet, en er binnen een bulte die tot paard nemen. Maar wat is de poorten nou en wat is de wei smel die het op het libben aangeet? Der binnen maar een beetje die vinden. Hoe het je jem voor de valske profeten? Die komen bij jemme en doggen haar voor als nu te skiep, maar innerlijk binnen uit roppige wolven. Aan haar vruchten zullen jem haren kennen. Men plakken doch geen druiven van twanbosken en geen vieren van stiekels, wel? Ja, elke goede beem jouwt goede vruchten, maar de vermogen beem oors net als minne. Een goede beem kan geen minne vruchten jaan, een vermogen nooit geen goede. Elke beem die geen goede vruchten jouwt, wordt omhoud en in het vuur smieten. Zo zullen jem ze kennen aan de vruchten. Net elke nien die Heer, Heer, Jimmy zegt, zal het hemelske rijk inkomen, maar alleen hij die docht wat mijn hemelske heid wil. Mannig een zal die duist Jimmy zeggen, Heer, Heer, hebben we net in jouw naam het goddelijke boodschap gebracht? In jouw naam duivels uitbond en in jouw naam heel wat wonders dien? Ik zal haar dan plan uitzeggen, ik heb je me nooit kent. Geen bij mij wij, jemme met jem ongerechtigheden. Elke nien die naar deze woorden van mij jet en der neffens docht, liek het op een man met oorlis, die zijn huis op een rotsgroen bouwd had. Het begint te ezen, het wetter van de bergen komt del zetten, het waait en storm en dat botst alweer tegen dat huis aan. Maar het stort net in, want het stiert vast op een rots.
Elke een die deze woorden van mij woljet en der net neffens docht, liek het op een die zijn huis dom wij op los zand bouwd had. Het begint te ezen, het wetter van de bergen komt del zetten, het waait en stormt, dat botst al jaren in dat huis aan. Het stort in, het wordt een grote puinval. Doet Jezus aan de aankomen weer van deze toespraken, wie het volk tegen op tijn oor zijn onderricht, want hij deed als een die het te zeggen had, en net zo als haar wetleraars. Hoofdstuk 8. Doet Jezus bij de berg delkomen weer, roen het volk in grote kloften achter hem aan. In enen kwam een lepraleier sommer op hem ta, voel voor hem op de knibbels en zei, Heer, als jou het wolle, kunnen jou mijn zoen en zuiver krijgen. Jezus stiek de haan uit, rekke hem aan en zei, ik wil het, wordt zuiver. En op slag gong de melaatskens hem aan. Toen zei Jezus tegen hem, denk erom, vertel het je mens, maar let jou aan een priester zijn en breng dan het offer dat Mozes vastgekregen had. Dan hebben ze een bewijs. Doet er Cafarnaum ingang, kwam een Romeinske officier op hem ta en vroeg hem, Heer, mijn feind lijdt verlammen op bed en had slim pine. Jezus zei, ik kom en zul hem weer beter maken. Maar de officier antwoordde, Heer, het komt mij net ta dat jou bij mij in een huis komen. Jou maar een bevel, dan zal mijn feind weer beter wezen. Zelfs steen ik ook onder oren, maar tegelijk heb ik weer soldaten onder mij. Tjen de ene zes ik, mars, en dan gaat er. Tjen een oren een kom, en dan komt er. En tjen mijn feind, doch dat, en dan docht er het. Doet Jezus die woorden jedde, stiert er versteld, en zei tjen het volk dat mij roen weer, dit zeg ik je me, bij geen een in Israël ben ik zo'n vertrouwen tjen komen. Ik zeg je me, mannen gaan uit East en West zal zitten gaan aan een feesttafel in het hemelske rijk bij Abraham, Isaac en Jacob. Maar die er van huis uit bij hebben, zullen boeten smieten worden. Het roert tjust erin. Daar zullen ze goelen en op het tosken knarsen. Tjen de officier zei Jezus, geen maar. Let het komen, zat jouw vertrouwen het hebben woe. Op hetzelfde stuit waart de feind weer beter. Doet Jezus bij Petrus in de huis kwam, zeggen dat die zijn skwanmem met koorts op bed lei. Hij kreeg haar bij de hand en de koorts ging haar aan. Ja kwam oerein en bezinnen hem. Doet het joen worden weer, brachten ze ietelijke bezetenen bij hem. Maar een enkelt woord bande er de duivel uit. Alle zieken maken er beter. Wat profeet Jesaja zijn had, moest om ons uitkomen. Hij had uw kwalen van uw oornommen en uw ziekten meetagen. Doet Jezus al dat volk om hem heen zeg, uw opdracht naar de orenkant van de markt te varen. Eerst kwam er nog een wetleraar op hem ta en die zei, Master, weet jou ek maar henne gerne, ik gaan mij. Jezus zei tegen hem, de foksen hebben holen en vogels nesten, maar de mensenzoon had net een eigen plekje dat er hem deljan kan. Een oren, het wie een van zijn leerlingen, zei tegen hem, Heer, let me eerst naar huis te gaan voor de begrafenis van uw heid. Maar Jezus zei tegen hem, nee, kom mij en let de deerden haar deerden maar begraven. Doet Jezus in de boot stapte, gongen zijn leerlingen mee. Een squadderige wind flapte del over de mar, dat de wagen sloegen over de hele boot heen. Hij sliepte likwijls terug. Toen gong ze naar hem taal om hem wekker te maken en zeiden, Heer, help us, wie vergenen. Maar hij zei zijn harren, waar binnen je me bang voor? Je me mij hem liets leeuwen. Toen kwam er doorheen, verbeer de wind en het wetter en het werd blakstil. Elke een zei tige verwonderen, waar mij hij doch wezen, dat de wind en het wetter om zijn sissen jouwen. Doet er aan de orenkant in de contraien van de Gadarenen aan wal stapte, kwamen bij de graven wij 2 bezetenen hem te meten. Het wien een zokke gevaarlijke, dat geen een koe die kant langs. Ze begonnen te razen. Wat hebben jou met us te meidjen, zoon van God? Binnen jou komen om us in het vaar al te pinigen?
Nou roender in voeg 1a krijgt een keppel bargen te wijzen. De duivel smeekte hem, als jou us uitdruwen wolle, druw us dan die keppel bargen in. Hij zei zijn harren, toe dan maar. Doe gang ze uit de mannen wij en in de bargen. Mij stouwde de hele keppel bij de hichte del het wetter in en ze versoepten in de mar. De hoeders namen de wiek en toen ze thuis kwamen, vertelden ze het hele verhaal, ek dat van de bezetenen. Elkeneen roende stad uit, Jezus te meten, en doet ze hem zeggen, bidden en smeekten ze hem uit haar gerechtigheid wij te gaan. Hartstikke 9. Hij stapte in een boot, voer naar de orenkant en kwam in zijn eigen stad. Daar brachten ze een verlamme man bij hem, die op een draagbed lei. Doet Jezus het vertrouwen van die mensen zeg, zei er tjen de lamme, moed houden, vriend, jouw zonden worden jou verjoen. Enkel de wetleraars zeiden bij haarzelfs, het is Godslaster wat er zijt. Jezus wist wel wat ze tochten en zei, waarom dit kweerdenken in je hart? Wat is makkelijker, te zeggen, jouw zonden worden jou verjoen, of te zeggen, geen oorijn en ren. Maar ja, om iemand aan het verstand te brengen dat de mensenzoon het in de macht had om op ier de zonden te verjaan, en toen zei het in de lamme, kom oorijn, pak jouw bed en ga naar huis. En de lamme kwam oorijn en ging naar huis daar. Alle mensen die dat zeggen, wienen verbuisteren, ze verheerlijken God, die mensen zijn macht doen hier. Doet Jezus verderop gang, zeggen een man bij het tolhuis zitten, die zijn naam wie Matthäus. Jezus zei tegen hem, volg je mij. De man kwam oorijn en volgde hem. Doet Jezus bij hem te gast weer, kwamen er ook heel wat tolgaarders en minder vernaam volk op ta. Die gangen met Jezus en zijn leerlingen aan tafel. De Fariseërs zeggen dat en zeiden tegen zijn leerlingen, wat docht je mijn master met tolgaarders en zoenders te eten? Jezus jette dat en zei, zoene mensen hebben geen verlet van een dokter, maar zieken al. Beziek je er eens achter te komen wat het schrift wordt betjut. Mij leien wil ik en geen offer. Ik ben net komen om deugdzame mensen te roepen, maar zoenders. Toen kwamen de leerlingen van Johannes bij hem en vregen, waarom vast je wie en de Fariseërs al, maar jouw leerlingen net? Jezus antwoordde hadden, bruilofters zitten doch net te deerbidden, zolang de bruigeman nog bij haren is. Maar daar komt de tijd dat de bruigeman bij haren wijnomen is. Dan is het voor haren tijd om te vasten. Geen een zet een lapen van God dat nog net inkrompen is op aarde klein. Want het nieuwe stuk squat het aarde uit en dan wordt het God nog groter. Ek docht men geen nieuwe wien in aarde zekken. Oor squarre de zekken. De wien rent eruit en de zekken binnen wij. Nee, nieuwe wien docht men in nieuwe zekken, dan blijven beide behouden. Doet er nog dwaande wie mij hadden dat te vertellen, kwam een beheerder van de synagoge op hem ta, voel voor hem op een knibbels en zei, mijn dochterke is krekling stoon, wil je ook komen en haar de haan oplezen, dan zal ze weer libje. Jezus en zijn leerlingen gangen mij. Maar een vrouw die al 12 uur het bloed vloeien heer, roerde van achteren de samen van zijn mantel aan, want ze dacht bij haarzelf, als ik alleen zijn mantel maar aanroer, ben ik al geholpen. Maar Jezus keerde hem om, zag haar en zei, moed houden, dochter, jouw leeuwen had jou behaard west. Van doe aan wie de vrouw weer beter. Doet Jezus bij het huis van de beheerder komen weer, en daar de skalmeispilders en het jammerende volk zag, zei er, je moet je wij gaan, want het famke is net daar, ze sliept. Ze laken hem uit. Nadat het volk voortstuurt weer, gongen erin, kregen het famke bij de haan en doe werd ze wekker. De roep daarvan ging het hele geer terug. Doet Jezus verderop gang, roenen 2 blinden hem achterna. Die roepen, have mij alleen met u, zoon van David. En doet er in de huis gang, kwamen ze bij hem. Jezus zei tegen hen, leeuwen je me vast dat ik dat dwaan kan?
Ze zeiden, ja wis, heer. Hij rekke haar eigen aan en zei, dat het je me geen mij, zat je me leeuwen. En de eigen van die mannen gangen open. Voors stierde bij haar op aan dat ze het je meest vertellen zouden. Maar ze wienen amper voort of haar verhaal over hem gang de hele kriete al terug. Doet die voortwenen, brachten ze een stomme in bij hem, die een duivel in hem hie. Nadat Jezus de duivel uitband hie, kon de stomme weer praten. Het volk weer verbaasd en zei, zoks is in Israël nog nooit vertoond. Maar de Farizeeërs zeiden, met help van de opperduivel band er de duivels uit. Jezus teegt door alle steden en dorpen, joeg onderjocht in de synagogen daar, verkondigde het blied boodschap van het koninkrijk en holpen elk die ziek en zwak weer. Doet er de grote menigte zeg, hier er tegen mij harden te dwaan. Ze wienen wurg en verslaan als skiep zonder hoeder. Hij zei tegen zijn leerlingen, de rispingen is rijk, maar de arbeiders binnen krap. Vreeg je daarom de Heer van de rispingen dat er arbeiders stuurt om te zichten.